Dit is het eerbetoon om de Canadezen die het 70 jaar geleden ons bevrijd hebben. Ze ben je nog één keer, de laatste keer, als soldaat, een jonge knapen. En zeiden verzwarigen dat Jo en ik hier in een vrij land leven kennen. De hele dag is al maar Keep Them Rolling op paard. En dat eindigt hier op het Zeiland in Leuwarden, maar het défilé. Daar ben je nou live bij. Goeiem en welkom. Alle mensen hier die toen de kans in te zien. En ik alle mensen die thuis voor de televisie zitten. Wij zijn er live bij. Jere Aas, de verhaal van de Canadezen. En de man die het al hier mogelijk maken heeft. En de grote initiator is Jorrit Volkers. En die is druk om de gong maar de ontvangst van de Canadezen. Maar wat voor gevoel steen je nou, Jorrit? Nou, ik stier krek even te genieten. Ik vind het geweldig. Ja, echt geweldig. Wat docht dat mooi, joh? Nou, wel emotioneel. Ja. Je gaat omskrullen. Ja, het is een geweldig gevoel dat die mensen hier nou zat tuijgd worden door het publiek. Die vielen er wie krek in die site, maar ik viel me krek de poop. Ik zei, joh, ben belangrijker hier. Nou, zei hij, dat vind ik mooi. Kun je vertellen wat er hier gebeuren gaat, het komende jaloeren? Ja, het komende jaloeren komen hier alle jaar auto's langs uit de Tweede Wereldoorlog. En die gaan alle jaar mij die in onder vier routes joert. Maar dit zijn vanzelf de veteranen, dit zijn nu hoofdrolspelers. Zij gaan bijrol spelen, maar ze had geweldig gewoon joert. Een allemachtige soort publiek aan de kant van de dik. Volle vlaggen en gelukkig maar een heel iets beetje rein. En wat gebeurt er krijg met het défilé? Ik zie daar al je belangrijke mensen op het podium staan. Waar ben dat? Nou, ik zal ze even opnemen. We beginnen rechts. Dat is Gerben Verhaaf, de commandant van de vliegbasis Leeuwarden. Daarnaast staat de commissaris van de Koning, John Joritsma. Daarnaast staat brigade-generaal Martin Wijnen. Daarnaast staat uw eigen burgemeester Fred Kroonen. En daarnaast staat de commandant van de politie. En daarnaast staat de heer Stam. En die is ook brigade-kolonel. En het défilé wordt nou aannaam verharen. Wat houdt het in, een défilé? Een défilé hoort in dat je dingen tonen aan het publiek. En dat je dat toch maar heel soort respect. En dat kun je hier ook zien. Want de kransen van de betingsten van Juster lezen je rek. Dus het is een respectbetoon aan uw bevrijders van zondag hier weer waarom. Heb je van de jood nog iets jongen in de provincie? Nee, ik ben heel daar in de stadwest. Ik ben van de morgen vanzelf bij de start op de vleerbasis. Toen ben ik naar het ontbijt gegaan. Maar de 400 meesten in de harmonie, dat was echt geweldig. Ik had zelden zulke mooie momenten jongen. En toen ben ik overal en nergens west en het laatste heb ik de kolonne heel al opgesteld op de Elzenstraat en alles hier naar Tabbe geleid. En nu hier al als deel zitten. En dat is nou clear. Ik ben clear nu. Je moet er lekker van genieten. Dat dacht ik. Dank u wel. Want wij wien vol in de provincie. Annette Huisman, die zijn op een van de routes. En zij zijn onder oren in French. En ik hoor hier mevrouw. Hartstikke mooi. Ja, heel bijzonder om mij te meiden. Ja. Ja. En Do? Ik vond het leuk, want ik mocht even meerijden. Naast mij zit Hans Groeneweg, conservator van het Friesk Verzetsmuseum hier verderop op het plein. Ja, dit beeld wat we nu zien, wie dat in 1944 ik samen in Groeneweg. Ja, ik denk wel dat dat zijn best had. Er waren natuurlijk een hele protte mensen die heel blied waren met die bevrijding. En toch van nou eens naar die vijf rare hier een vrij wezen. En dat maakt een geweldig gevoel wezen. En zeg ik hetzelfde uit in de stritten zoals dit optocht mensen op de dik? Nou, in april, 15 april bijvoorbeeld bij de bevrijding van Leeuwarden nog net. Er waren wel wat vlaggen en er waren mensen op stritten, maar de grote feesten waren later.
Dus dat wie pas in september 1944. Maar dat eerste feest van de binnenkomst, dat wie er zeker. Meestal wie hartstikke blij mooi, maar dat kan lezen. Hoe ging dat, de bevrijding van Friesland? Is er nog een soort vochten op het lijst? Ja, er is nog wel wat vochten. Ze had net een hele grote militaire campagne meer horen. Maar er waren nog volle bregen. Dat waren toch altijd gevaarlijke plekken. Het verzet speelde daar een rol mee. Die tochten mooi van wat binnen strategische plakken in Friesland. En die waskogende Canadezen van die moet je hem goed en snel in handen hebben. We wilden ik wel een mooi doen. En together met de Canadezen hadden ze dat eigenlijk zien. Dus die opmars kon redelijk snel. Maar er zijn wel vliezen geweest. Verzetsmeesken, maar ik Canadezen. Dus ze hadden wel malje nog verlenen in die laatste maanden. Hoe wie de relatie tussen de Friezen en de Canadezen? Ja, als je daarover lezen, dan is dat vrij uitbundig. Meesten vonden het natuurlijk geweldig, die jonge man in die uniformen en zie een chocolade bij zich en kauwgom, dus wat wil je nou meer? En sommigen die kwamen bij meesten in huis terug, sommigen kwamen in orde squalen terug, hier in grote feesten, dus ze brachten natuurlijk die vrijheid mooi en dat was geweldig. Ben je zo lang bleven, de Canadezen? Ja, sommigen net. Bijvoorbeeld binnen regimenten best. Die echt heel actief was in april 1945, maar ben vrij snel uit Friesland boven gekomen. En andere regimenten ben je langer bleven, omdat ze moesten wachten tot ze weer rondkwamen naar huis, of omdat ze nog bijvoorbeeld naar Duitsland te komen. Tige dank en ik wens je een goed defileta. Don White, hij wie njontjen hier, doet er een vrijwillig melden bij het Canadese leger. Hij vocht in Italië en bevrijdde hier Fransje en Leuwert. Sneun, ieder oenkaam mij alle oren. En verslagjouwer Annette Huisman zocht hem jij op. I'm Don White. And I was with the RCDs, Royal Canadian Dragoons. And of course, 70 years ago, I was in here. And when we had the opportunity to come back this year, I was very grateful to accept it. Yeah. It was April the 15th, 1945, and our good fortune, I guess you might say, that our number one troop, the troop I was in, Charlie Squadron, was told to lead the advance that day, and we were ordered to proceed as quickly as possible into the town of Lee Warden. And we got into the town maybe a couple of blocks or two or three blocks with hardly sighting anything or any activity at all. And then all of a sudden, the Dutch people started to proceed out of the buildings and houses. And before we knew it, we were almost surrounded with the Dutch people. And there was a feeling in the atmosphere that's hard for me to describe, because the pent-up feelings that the Dutch had for all those years were able to be released, and it was kind of expressed in singing and in crying and laughing and dancing. And of course we got slapped on the back and our hands shook, and we even got an odd kiss, but I'm the last person in the world to want to take credit for, because I was only one small little wee drip in the vast rain. I thoroughly enjoy the feelings of closeness that we have with the Dutch people, and it really, really touches me how they have taken us in like we were their own. And to me, that's something that doesn't matter how much money you have, you can't buy. I'm very thankful I went through it. I wouldn't wish anybody else to ever go through that again. Unfortunately, I don't think that's going to be fulfilled. En wielst de voertuigen van Keep Them Rolling nou in
massaal voorbij komen, zit in de tenten, kleer Djoekenkroezen om verder te praten met Don White. Ja, het is hier al behoorlijk lawaaiig in de tent. En inderdaad, Don White zit naast me. How is your day today, Mr. White? Oh, wonderful. Yeah, great. Had a great day. Yeah, it's very different with 70 years ago now. Yes, well, yes and no. 70 years ago, what am I doing on the mic? Yes, you're on the mic. Everybody can hear you now. The whole town is hearing you. So tell. It is very different, and on the other hand, it's not. It is hetzelfde, maar ik ben het. Well, because when we liberated this town, Lee Warden, the people came out 70 years ago, just like they have today, and they greeted us just as warmly, or even more so. Ja, hij zei dus van, het is hetzelfde eigenlijk, want zondag hierin kwam iedereen uit het huis om u te begroeten en het doggen ze nou eigenlijk weg. And Heather is, you're also here, the daughter of Don. How is it to see the city and the province your father liberated 70 years ago? Very overwhelming, but I'm very proud to be here with him. Ja, ze is gewoon heel erg trots om bij haar hart te wezen. You're a bit emotional of it, yeah. I can imagine that. So, and you are at a certain age now, but still very alive and kicking. So it's very good to you can be here now. It's only on the calendar. I only feel about 45. Ja, hij zei dus ik veel meer om het uit. Het zit alleen maar op de kalender. Ja, well, have a nice day. And a nice week here in Holland for the rest of your stay. It's been my honor and privilege to be with you. Okay. Thank you very much. En dat we Don White, hier van de Zoontje Veteranen, dus die hier in Ljouwert is. Miranda. Ze neemden hem de kid, omdat er de jongste wie, Robert Adderman. Vjocht ze in Duitsland dat wie dreeg. Hier in Friesland giet een stik makkelijker. Hij wie bij de bevrijing van Haas. My name is Robert Adderman, but they usually call me Bob. And they call me when I was in the service, they call me the kid, because I happen to be the youngest guy in the unit. We did move into Germany, and of course the Germans were fighting for their homeland, and they were not ready to give up. So we had some fairly tough fighting then. But then we moved from Germany into Holland, which is the difference between night and day. In Holland, the people were anxious to see you. In Germany, you didn't trust the civilization. But in Holland, they wanted you there, and they praised you for being the liberators. The boys and girls waving the flags, and the older people standing there with tears in their eyes. They were happy. They'd say, we're free, thank you, Canada. We went from Herenberg to many places and finally got to Harlingen, and there we took 450 German prisoners out of Harlingen. They were escaping from the southern part, from Amsterdam area, across the causeway, and they were held up in Harlingen, and they were having a party. And I think they took from the Dutch people. They took from the Dutch people what the Dutch people didn't have to give. They took everything. And that was the winter of 44 and 45. It was terrible. Children were dying on the streets. Nothing to eat. And that's the thing that the Dutch people remember too. And
if us people, at Canadians, us soldiers, were able to give them that freedom. Now they're celebrating, still thanking us years after. It's just great. Yeah, that was your story about 70 years ago. What did you do today, Mr. Otterman? What did I do today? I was just listening to all those beautiful people, wonderful people, who are so gracious for us Canadians being here. And they showed their gratitude for what we've done for them. It's just wonderful. Gives you a wonderful feeling. Great. Yes, and this is not your first time back in Holland. No, this is the fourth time that I've been back in Holland. It's the first time I've been in Leeuwarden for a celebration. And they really celebrated. Last night, it was they must have been 6,000 people here celebrating in honor of the Canadians. It was great. Yeah, so it's... Hij vertelt dus dat Juste Wiener, ik zou het toen meest kunnen om het te bedenken, maar de Canadiens, en dat doet hem echt wel heel wat. Ja, are you surprised that so many people are here to give you this welcome? It's so surprising, really, this town. This is the fourth time, and this is just overwhelming. I can't explain it, how great it is. It gives me a wonderful feeling. Ja, hij krijgt er in elk geval een heel goed gevoel bij. Your daughter is also here, Emily. You're with your father here. How do you think of all this here in Leeuwarden? It really brings home the idea of two countries, one spirit. And we feel your love. And we return it. We did that many years ago, 70 years ago, and we return it now. We're very joyful for your gratitude and how much you show us your gratitude. It's beyond words, as my father said. It really is. Yes, it's heel erg onder de indruk. And the fact your father served in the war and was a military, did it do something in your life? Made me appreciate what people do to protect their homeland and what they do to help other countries, too. It's something that goes beyond, it's not self-serving anymore. It's such a generous thing to do. And so anyone who serves for a country is amazing. Yeah. Ja, en dat doet haar ik heel wat. Dat brengt 12 landen bij elkaar dat we dit op deze manier nog vieren. Thank you very much and have a very good stay here. Thank you. Okay. And I give it over weer naar Miranda. Het hield hier op van de meesken die het alle jaar hun eigen reden hadden om hier bij dat defilé te wezen. Ien daarvan die stiet hier en die had alle jaren weer om deze tijd kriebels in het lief, zat er zelfs uit. Het is Theo Hilbert, oor hier, wordt er zantig. Hij is binnen in Leeuwarden en hij is een zogenaamde bevrijdingspoppen. Alleen u weet nog steeds niet wie uw vader was, hè? Nee, dat klopt. Ik ben... even kijken, ik was een jongetje van 10 jaar dat ik hier uit Leeuwarden ben gegaan. En mijn moeder die was heel erg ziek. En die heeft mij eigenlijk nooit kunnen vertellen wie mijn vader eigenlijk was. En op latere leeftijd, ik was denk ik 36 jaar, toen heb ik het bij ooms die hier ook uit Friesland kwamen, heb ik het al op de man afgevraagd. En gevraagd van, ben ik een zoon van mijn stiefvader? Wat later bleek dus. En dan zei hij, nee, jij bent een van een Canadees soldaat. Wat dacht u toen? Nou ja. Het is gewoon zo. En daar ben ik gewoon trots op. Als je weet dat je ziet wat die mensen ons bevrijd hebben. En ja, dan als je beelden ziet en documenteren dat de Canadezen weer Nederland binnenkomen, dan krijg ik de kriebels in mijn buik. En dan word ik gewoon mijn rikketik die gaat nog een keer harder. Dat is vanmiddag weer net zo.
toen deze mensen hier binnenkwamen. En ik zat net naast een van die Canadezen. Het volkslied dat ze zongen en het volle borst. Nou, dan biggelt toch het traantje over mijn wangen. En dan, ja, dan voel ik me toch wel een Canadees. Heeft u nu ook nog de hoop dat u hem hier tegenkomt of nog een aanknopingspunt vindt? Nou, dat zou prachtig zijn, maar dat zal vast niet lukken. Ik heb alles geprobeerd om toch een keer te achterhalen wie mijn vader zou kunnen zijn. En ja, daar hebben ze zoveel gegevens voor nodig. Nou, dat heb ik mijn moeder nooit kunnen vragen, omdat die heel jong eigenlijk uit mijn leven kwam. En ja, kom er dan maar eens achter, wie is je vader? Ik weet dat mijn vader een Canadees soldaat is en daar ben ik trots op. U heeft een foto van uw moeder bij zich. Zullen we die laten zien? Je weet maar nooit. Ja, dat klopt. Je weet nooit. Dit was mijn moeder in 1942. En ongeveer 1942, ja. Die heb ik via heb ik die foto kunnen krijgen. En ja, dan heb ik nog een foto meer van haar. Dit was mijn moeder. Heel jong overleden eigenlijk. En veel te jong. Nou, ik heb geen vader gehad. Ik heb geen moeder gehad. En daarom ben ik hier. En nou, ik ben er trots op dit te mogen meemaken. U voelt zich trots? Ja, echt trots. Ja, pertinent zeker. Een Fries en een Canadees. Dat voel ik me nog steeds. Al woon ik al 59 jaar in Groningen. Ik ben en blijf een Fries. Maar geboren in Leeuwarden en daar gaat het om. Ja, daar ben ik ook trots op, natuurlijk. Ik dank u voor uw verhaal en ik wens u nog een fijne avond toe. Ja, ik jullie ook. Dank je wel. Weer een verhaal nu die tiet. En ja, applaus, hè, dat hij Sassi een verhaal vertelt. Weer een verhaal nu die tiet. We hebben het over de gevoelens en de emoties. Maar we hebben het ook over muziek. Het lood van die bevrijing. De Snake Charmers, dat is een band die opruchten waren in de oorlog. Troch, je kent hem misschien wel als de waarman, Hans de Jong. Zij speelden in de oorlog ik een heel soort op de bevrijdingsfeesten in jontje 44. Zij binden net meer, maar we hebben hier wel de Northern European Jazz Orchestra onder leiding van Koert Wijs. En zij spelen noemer van de Snake Charmers, UTT. En dat jit, heel toepasselijk trouwens, lang verliep. Snap het net, hoe dat zaak kan, o laat.
Lang Verlien, het loert van die bevrijdingsfeesten hier op het Wilhelmineplein in Leuwert. En ja, dan moeten we nog één ding dwan, want naast mij zit Joke Schop en jou hebben iets speciaals bij jou. Wat heb jou bij jou? Ik had het niet verwacht dat ik hier vanmiddag zou staan, maar ik was vanmorgen uitgenodigd op het bevrijdingsontbijt. En ik dacht, daar komen de Canadezen. Want ik heb een herinneringsbroche van de bevrijding van mijn moeder uit Rotterdam. En ik had echt de Canadezen komen en die hebben die broche verdiend. Dus toen ben ik uitgenodigd om hem aan deze meneer te overhandigen. En dat doet heel veel plezier. Voordat we dat gaan doen, wil ik hem eerst wel even zien. Het is een hele bijzondere broche. Zal ik u helpen om hem goed op beeld te krijgen? Want deze broche heeft uw vader gemaakt, hè? Dat niet. Gaf hem aan met mijn moeder. Het wapen van Nederland. En daaronder staat 5 mei 1945. Waarom wilt u hem zelf niet bewaren? Nee, ik ben de bevrijders heel erg dankbaar. Ik was 8 jaar toen de oorlog begon. En ik ben blij dat we hier in vrijheid leven. Dus. Oké, dan. Deze gaat hij mee naar Canada. So it's a very special gift you are about to receive, Warrant Officer Taylor. How does it make you feel? Today has been completely overwhelming, and there's no feelings to describe everything we've seen here today, and especially now with my new friend. So. It's been absolutely incredible. Maar je kent de broche net zo, Marjan, want er mat nog even een belofte bij, hè? Wat? Nou, dat hij dan wel om 4 weer komen mat, toch? Ja, hij mag hier weer komen, maar hij is voor hun museum. So you may receive this jewelry, but you have to promise. You come back every 5 years to celebrate this day with us. It is a promise. Dat is een belofte, nou. Oh, we zien hem. Is goed. Hij gaat mooi naar Canada, maar Taylor zullen we dan weer om. Hoe 4. Dan mooi hem nou voor Jan. Nou, treien dikke tuten nog van vrouw Schop. En die broche die krijgt een heel goed plak in Canada. Daar ben ik van uitzoegen. Ontzaf hier, uw uitsturing, het défilé gaat je nog gewoon terug. Is nog te zien op Omroep Friesland Live. Alle mensen hier wil ik bedanken voor de komst. En ik uit namen van de Omroep wens je wij de Canadezen nog een heel noffelijk verblijf de komende dagen in Friesland. Dit weer de uitsturing. Bedankt voor het zien en graag een andere keer. Hoi. Intussen wordt hier het défilé afgemeld. Dit was een bijzondere viering van 70 jaar vrijheid met ja, zeg maar onze Canadian Liberators. Zij verlaten ons nu weer het volgende programma in de harmonie. Of nu is er nog van alles te doen en is een deel van de legervoertuigen weer te zien op de Nieuwstad en dan verder in de stad. En het programma van het Vrijheidsfestival.